Niet hoor. Ik wil achterom, kun je wel los. We zijn even bij Mien, want we moeten een cadeautje hebben voor de baby van Niels. Hoe heet die ook alweer, wist je het nog? Shit. Nee, Finn. Finn. En een cadeautje voor tante Wieke, want die had een nieuw huis. Zullen we eens wat leuks vinden kennen? Ja. Vezel. Rusje. Misschien deze? Deze? Ja? Die is wel heel schattig, toch? Oh, er zit nog lawaai in, joh. Oh, er zitten gloortjes in. Oh, en een lampje. Dat is wel leuk, ja. Ja. Hey, misschien wil Mie wel een mooi pakketje voor je meidje, maar al je dingetjes bielkoor. Denk je dat dat een goed idee is? Ja. Ja. En ik even deze eikplan. Misschien kun je dit ook proberen. Je maakt ook nog even een cadeautje voor tante Wieke, want die had naar huis. Als je sites vind ik wel leuk, die onderzettertjes.